hetzelfde toernooi 1964-1965, waarin het Amsterdamse DWS is verschenen nadat het zich via het Groningse GVAV van de nationale titel had meester gemaakt. Aanvankelijk zag het er in die wedstrijd DWS-GVAV niet zo bijzonder stralend uit voor de Amsterdammers, want de Groningers namen de leiding. Maar later bleken de DWS-schutters hun kruid toch goed droog gehouden te hebben en leverde het kampioen worden, mensen als Geurtsen en Temming, niet zo heel veel moeilijkheden meer op.